Edwin van den Berg is verslaggever bij de NOS en ik ontmoet hem op de redactievloer. Ondanks de drukte op de redactie is iedereen heel relaxed en het is dan ook geen probleem om even in de studio en in de regiekamer van het 12 uur journaal mee te kijken. 5, 4, nou, zet hem op, hè? 2, 1. Goedemiddag, dit is het NOS-journaal van 12 uur met minister Hoekstra. Hij heeft zijn bezoek aan Saoedi-Arabië. Er worden zo'n 20 live journaaluitzendingen per dag verzorgd en het is mooi om te zien hoe iedereen op elkaar is ingespeeld. Om 11 uur was Edwin aanwezig bij de redactievergadering. En na het 12 uur journaal en een korte lunch vertrekken we om een verslag te gaan maken voor in de avondjournaals. We zijn onderweg naar de rechtbank in Utrecht. Voor een kort geding over de stint. Het begint om 2 uur, maar ik kan er maar beter op tijd zijn, want het wordt heel druk. Veel pers, verwacht ik. We gaan in Utrecht een zitting bijwonen. Eigenlijk is het niet bekend of deze rechtszaak echt nieuwswaarde heeft en of er een reportage van gemaakt kan worden. Maar gezien de grote maatschappelijke belangstelling voor dit onderwerp is die kans zeker aanwezig. En daarom is Edwin er door de redactie op uitgestuurd. En de NOS is niet de enige mediapartij die interesse heeft, want ook RTL Nieuws, Hart van Nederland, Omroep Flevoland, Radio en de Schrijvende Pers is aanwezig bij de zitting. Om te voorkomen dat elke partij zijn eigen camera in de rechtszaal gaat neerzetten, is er afgesproken dat RTL deze dag de opnames in de zaal zal doen. Andere partijen die mogen de opnames dan ook gebruiken. En bij een volgende gelegenheid zal de NOS of SBS dan weer de opnames verzorgen en zo werken de concurrenten dan toch netjes samen. De zitting die start om 2 uur en is tegen 4 uur afgelopen. Het wordt duidelijk dat er wel degelijk iets interessants bekend is geworden wat nieuwswaarde heeft. Na de zitting neemt de advocaat van de eisende partij ruim de tijd om alle pers één voor één te woord te staan. Edwin wacht netjes zijn beurt af en interviewt vervolgens de advocaat. Meneer Van Bentum, 2 uur. Wat is uw gevoel na de zitting? In ieder geval dat de rechter heel actief heeft gezocht naar de informatie die zij nodig heeft om tot een afweging van haar beslissing te komen. Dat vind ik in ieder geval heel erg. Pak voor 5, hè? 10 over alle 5 ongeveer. We komen nu naar beneden. De cameraman van de NOS die heeft de opnames van RTL overgenomen en Edwin heeft geregeld dat er een satellietwagen op locatie is gekomen. In deze bus wordt al het videomateriaal snel ingepakt. Ik ga even nu eerst even kijken wat we precies gaan vertellen in het journaal van 5 uur, of dat klopt. Want het is, hoe laat is het? 4 voor 5. Dus even, dat wordt een kort berichtje met beelden uit het archief. En dan ga ik met Frank hier kijken wat de quotes worden voor het journaal van 6. Dan maken we daar een onderwerp van, ik denk maximaal 1,5 minuut, maar... Klinkt kort, maar in een uur tijd moet je dan wel even flink aan het werk. Het wordt een race tegen de klok. Een paar minuten over 6 staat het item van Edwin gepland in het 6-uur-journaal. Ik even naar die cliënt. Ik sprak haar net, want doet het woord namens haar. Ze zegt, ja, ik voelde me eigenlijk David tegen Goliath. Een ZZP'er tegenover het ministerie. Kunt u daar iets meer over zeggen? Wat is haar gevoel daarbij? Nou, het is een vrij gevoel en ik heb dat nog niet weg. Hebben we haar nog niet met shots van gezien? 10 minuten voor het item op zender gaat, spreekt Edwin in de bus zelf de voice-over nog in. Zij snapt dat de veiligheid van de stints wordt onderzocht, maar niet het besluit om alle 3500 voertuigen al op voorhand van de weg te halen. Het 6-uur-journaal is inmiddels al bezig en de mannen zijn nog steeds zeer geconcentreerd bezig met monteren. Omdat er te weinig tijd is om de reportage door te sturen naar de NOS, wordt ervoor gekozen om het item live in te starten vanuit deze wagen. De schotelantenne wordt gericht op de satelliet en de NOS kan nu het beeld ontvangen vanuit deze bus en dit signaal direct op televisie uitzenden. Edwin heeft de juiste teksten inmiddels doorgestuurd naar Hilversum en daar zullen ze de naamtitels ook live in beeld plaatsen. De regie vanuit Hilversum telt af
En in de bus wordt de reportage afgespeeld. Uit Almere, die zo snel mogelijk weer met de elektrische bankfiets terecht gebeurt. Er loopt enige moed, kun je haar niet ontzeggen. De eigenaresse van de kinderopvang die het ministerie voor de rechter daagt. Nu rijdt ze de kinderen vaak met een taxibusje van en naar school. Dat is tijdelijk een goed alternatief, maar uiteindelijk toch zo. Toch altijd spannend, hè? Nou, zeker omdat het een complexe zaak is om dat even in 1,20 en 1,15 samen te vatten. Dat je beide partijen recht doet, weet je, ook het ministerie, maar ook die vrouw, weet je. Maar ja, omdat de belangen groot zijn en er zijn heel veel mensen bij betrokken. Ik ben wel blij dat we toch voor 6 uur zo'n avond hebben kunnen maken, toch? Huh? Thanks, Frank. Alsjeblieft, graag gedaan. We moeten even kijken of we dat ene shot moeten we misschien even... Het lijkt allemaal heel stressvol, maar dit is de dagelijkse routine voor de verslaggevers. Na een kop koffie gaan de heren weer verder met monteren. Het 8-uur-journaal wil deze reportage ook laten zien. En daarom is er nu een beetje tijd om het filmpje iets netter af te werken. Ook wordt er een aparte versie voor Nieuwsuur gemaakt. En die versie moet weer iets korter zijn. Als de beide video's klaar zijn, dan worden ze doorgestuurd naar Hilversum, zodat ze kunnen worden gebruikt in de komende journaals en op de website. Het is 7:30 geweest als het werk klaar is voor vandaag en iedereen naar huis kan om te gaan eten. Wil je nou meer weten over het werk van Edwin? Luister dan de podcastaflevering die ik samen met Edwin heb opgenomen. En die link die kun je vinden in de beschrijving onder deze video. Like en abonneer als je deze video interessant vond en graag tot een volgende keer.